Hey, leuk dat je weer kijkt naar een video. Ik ga je wat laten zien wat ik heb geleerd van een oom van mij. Namelijk het concept heet het vierkant der kennis. Zo zullen we het noemen. Goed, je kent allemaal wel van die mensen die altijd heel erg wijs doen. En heel erg bij de hand zijn. Maar uiteindelijk blijkt dat ze heel erg bedweterig zijn. En deze mensen zijn heel erg schreeuwerig ook. Omdat ze heel graag de wereld willen laten weten hoe slim ze allemaal wel niet zijn. Nou, let op. Ik hoop trouwens dat ik goed in beeld was. Want dat was niet te zien. Dit. Ik heb hier een aantal soort van vierkanten. Deze zijn gewoon om een punt te illustreren. Dit vierkant heeft een binnenkant en een buitenkant, zeg maar. Hoe meer je weet, hoe groter het vierkant is. Dus deze persoon weet zogenaamd meer dan die persoon. Laten we even duidelijk zeggen dat deze meer weet. Of deze persoon weet meer dan die persoon. Dus de clue, hoe groter het vierkant is, hoe meer je ervan bewust bent, hoe weinig je eigenlijk weet. Dus deze persoon heeft zoveel kennis en is zich ervan bewust wat hij allemaal nog niet weet. Deze persoon heeft dat ook wel een beetje, maar denkt toch al omdat hij een heleboel weet. Dus dat is een beetje het concept erachter. Ik vond het grappig. Dus mijn punt is, als je iemand tegenkomt die heel erg bedweterig doet, dan moet je maar denken, klein vierkantje. En als je, want mensen die heel wijs zijn, die zijn vaak heel stil, want die hoeven zich niet te bewijzen, want die weten van, nou, ik weet niet alles, maar het gaat wel een beetje goed. Dus anyway, dat wou ik maar even gedeeld hebben. Fijne dag, doe er wat mee en fijne dag.